Welkom terug bij GeoGuessr. Ik ga op vakantie morgen, dus ik ben heel veel video's aan het opnemen. En ik ben zojuist uit Golden Vision getrapt, dat zag je in de vorige video. Fucking loser dat ik ben. Triest. Triest. In en in triest. Dit is zo zonde. Oh mijn god, ik maak telkens een video dat ik uit de Golden Vision ga en dan er weer in. Dus ik ga er nu weer terug naartoe. Ik hoef alleen deze te winnen, dan zit ik er weer in. Dat is geen probleem, niks aan de hand. Ik win dit easy. We zitten hierin. Oké, dit is... Kijk naar de kentekens. Is dit Tunesië? Of is het Turkije? Geen gele kentekens. Of is dit... Is dit ergens in de Verenigde Emiraten? Goh, dit moet toch wel ergens hier zijn? Met Dubai in de buurt. Lijkt niet echt op Dubai, maar het ziet er wel uit als de Verenigde Emiraten. Ja, toch wel, Dubai. Lekker. Hé, waarom doet hij niks? Het gaat wel heel makkelijk zo. Oké. We rijden rechts. Zodra we dan ook in die Silver Division zitten, ben ik meteen veel meer gefocust. Omdat ik gewoon denk, ik wil terug naar die Gold Division. Snap je? Dus ik speel ook daadwerkelijk beter als ik in die Silver zit. Gele kentekens. Midden-Oosten vibes. Kan maar één plek zijn. Israël, in de buurt van Tel Aviv. Jezus, is een gast, wat doet hij? Hier woont letterlijk niemand. Oh mijn god, wat een loser is dat, zeg. Blij dat ik weg ben uit de zilver. Ah, nee. Kut, sorry. Nog een keertje in de zilver. Ik dacht dat ik nu al één keer naar de gold was, maar ja. Oké, kom op. Come on. Focus even, we gaan terug naar die gold vandaag. Het komt goed. We rijden aan de... linkerkant, lijkt het, ja. De zon staat ook in het... Nou, ik weet niet. Oh, je kan herkennen aan dit ding in de lucht waar je bent. Maar ik heb dat soort dingen nooit geleerd. Dus ik moet het voelen aan de vibe van het land waar ik ben. En ik krijg een beetje een vibe van... Fuck it. Hier ergens. Senegal, daar ben ik letterlijk... Hoe weet hij dat? Ik ben hier letterlijk nog nooit geweest in heel GeoGuessr niet. Dit is Singapore. 100. Singapore, ken jij duizenden? Hij ook blijkbaar. En we zitten in Little India. Leuk. 2 punten eraf, bitch. Take that. Oké, waar zijn we nu? Dit ziet er Europees uit. Is het Duitsland? Einbahn. Wacht, blauw. Is dat Oostenrijk? Plastic flaschen. Ik geloof dat we zitten in Oostenrijk, man. Vanwege die blauwe borden. Of is dat blauwe juist wel Duitsland? Ik weet het niet meer. Nee, dit is Oostenrijk. Dit is Oostenrijk. Ja. Oké, we zaten echt exact weer op dezelfde plek. Maar ik zat weer iets dichter bij. Dus er gaat weer 1 puntje van hem af, hoor. Take that. Dit soort posters hebben ze echt vaak in Maleisië, voor mijn gevoel. Maleisië, Thailand. Nee, dit is wel degelijk niet. Kustplaats, voor het gevoel. Quinta de Berberedos. De zon staat wel degelijk in het zuiden. La cuenta, por favor. Betekent, mag ik de rekening alsjeblieft in het Spaans? What the fuck gebeurt er, gast? Hoe moet ik dit ooit doen? Jesus Christ. Ja, ik weet niet, man, waar dit is eigenlijk. Eerlijk, het ziet er wel Europees uit. Ik denk gewoon Spanje, man. We gaan hem daar zetten. Shit, het is fucking Portugal. Oh, mijn god. Hoe is hij dat? What the fuck? Dat is heel... Oh nee, ik ben dood! Fuck. Nog eentje er snel achteraan. Deze kan ik... Oh nee, deze guy is best wel goed. Ik wil zeggen, deze kan ik snel pakken, maar deze guy is best wel goed. Dat zie je meteen. Oké, shit, kom op. Moet ik even focussen. Waar is dit? Dit is Zuid-Amerika. Casa Marisco. We gaan het sneller doen. Santiago, iets noordelijker denk ik. We gaan daar. Of zou het Peru zijn? Kan ook nog. Dat is Peru inderdaad. Shit. Kom op. Peninsula Views. Alright, dit klinkt... Nou, dit ziet er... We rijden hier naar de links. Dit ziet eruit als Australia. Manly. Get on board. Manly? Een plek? Manly?
Shit, het zal weer een of andere plek zijn hier zo, jongen. Weet ik toch allemaal niet. Oeh, zit hij in Europa? Wow, en ik zat goed dat we zitten nu! Yeah! Zo, die is lekker zeg! Loser zit even in Europa! Hij dacht Engeland zeker, nou triest. Wow, yo, dit is lekker. Dit is even lekker. En die gast zit ook bijna in de Golden Vision, dus hij is ook aan het stressen. Misschien is hij er ook wel uitgetrapt, net als ik. Nou, wie hoort er meer in? Ik denk dat ik het ben. I'd like to argue. Zo, wat staat hier? Doe dat, maar dan. Ga voor Bolivia, man. Survive. Lava car. Zo, het ziet er wel een beetje armoedig uit, man. Heel eerlijk ben ik een beetje. Oh. Wow. Oh. Wow. Ja, is dat precies op dezelfde plek? Dat is in Vitória. Brazil. Oké, okay, come on. Rijden aan de linkerkant, Jurong East. Chris, dit ziet er weer uit als Australia. Nee, niet. Gast, nee. Is dit Maleisië? Volgens mij is dit onder in Maleisië. Ik gok dat het hier is. In Skudai. Gokje. Een rare lijn op de weg. Oh, het is wel Singapore. Shit. Oké. Maakt niet uit. 12 punten. Kom op. Ik moet hem één keer even goed pakken. Dan ben ik er al. Oh, die healing round. Hij mag niks vinden voor dit. Oké, ik gok Europa. Meteen klikken. Kom op. Hij mag geen levens erbij krijgen. Hij moet verder vanaf zitten. Jezus. Kijk hoe snel klikken. Oh mijn god. Wat een loser zeg. Nou, die verdient ook echt niet om te winnen hoor. Eerlijk is eerlijk. Kom op, anderhalf keer damage, nu wordt het mee dus. Dat is het zure hier aan. Ik heb 6000 punten, maar één foute klik kan me gewoon de kop kosten. We gaan hem gewoon weer snel zetten. Hier, Frankrijk. Fuck it. Hou de druk erop. Het is gewoon een pure vibe die ik krijg. Weet je, misschien iets oostelijker nog dan Frankrijk. Misschien een beetje hier Tsjechië of zo, maar daar ergens. Misschien dat hij wel weer voor Amerika gaat. Oh nee, wow, yo, het is wel. Oh nee, het is toch België iets. Ja, maar dit is lekker hoor, want ik heb hem gewoon gepakt, jongen. Let's go. Oké. Volgende keer zie ik jullie, want dan gaan we stijgen naar de Golden Vision. Ik zweer het je. Tot dan.